Hey, welkom bij Bewegen met Bart. We gaan vandaag weer een training doen die geschikt is voor iedereen, ook voor ouderen. En de training van vandaag is er eentje voor de buikspieren. Je ziet, niet elke dag komen dezelfde spiergroepen aan bod. Ik probeer telkens 10 minuten training aan te bieden en ik wissel de trainingen een beetje af, zodanig dat jij elke spiergroep voldoende aan bod hebt laten komen in een periode van ongeveer 2 à 3 weken. Als je graag straks nog een andere training wil doen, dan kan je hieronder in de beschrijving van de video kijken en daar vind je alle andere video's terug. Als je echt op zoek bent naar een video met een zittende training, dan kan je die ook vinden op het kanaal, ofwel door op de playlist van de zittende training te klikken, ofwel gewoon door in de video's te kijken welke video een roze datum heeft. Want de video's met een roze datum, die zijn bedoeld voor 80-plussers of mensen die echt niet zo goed te been zijn. Dus die kan je zeker ook terugvinden. We gaan eraan beginnen. Proficiat dat je er vandaag weer bij bent. Zorg dat je elke dag 2 flesjes water en een stoel bij de hand hebt. Elke dag is anders, dus doe gewoon wat jij vandaag kan. Hier gaan we. En voor de buikspieroefeningen van vandaag mag je plaatsnemen op een stoel. De meeste oefeningen zijn zittend. Dus we gaan eerst die romp een beetje warm maken door gewoon rustig naar voren te komen met je romp. En dan terug mooi rechtop komen. Mooi rechtop zitten. Ja, zo ver naar voren als dat je kan. Het hoeft geen pijn te doen. Gewoon even die wervelkolom opwarmen en losmaken. Mooie rechte rug als je rechtop komt. Heel goed. Heel goed. Nog 2 keer. En dit is de laatste. Heel goed. En dan ga je zijwaarts neigen. Ja, naar 1 kant. Kom terug rechtop. Je hand schuift langs je stoel omlaag. En dan kom je terug. Gaan er nog 5 doen zo. Nog 5. Nog 4. Nog 3. Nog 2. En dan doen we hetzelfde aan deze kant. Heel goed. Zijwaartse buikspieren een beetje trainen. Nog 3. Nog 2. Nog 1. Heel goed. Dan mag je blijven zitten. En dan gaan we onze voeten heffen. We gaan die rustig aan heffen. Hup. En neerplaatsen. Ja. En dan gaan we ze heffen en openplaatsen. Ja. Dan weer heffen en neerplaatsen. Heffen en openplaatsen. De bedoeling is dat je dit rustig doet. Dus dat je voeten altijd ongeveer een second in de lucht zijn. Hoe langer dat je dit kan, hoe beter. En elke keer als je voeten omhoog gaan, dan voel je dat je buikspieren moeten werken om het gewicht van je benen te dragen. Heel goed. Als het moeilijk is, schuif een beetje naar voren op je stoel en leun een beetje naar achter met je bovenlichaam. Heel goed. Heel goed. Heel goed. Nog 4, 3, 2. 1. En blijf rustig zitten. De voeten mogen weer samen naar elkaar toe. En dan gaan we in deze positie een sit-up maken. Een sit-up waarbij je gewoon recht komt van je leuning. Goed naar voren gaan met je zitvlak. En als je kan, dan probeer je die leuning bijna niet te gebruiken. Dus dan probeer je zachtjes te tikken tegen je leuning en dan terug naar voren te gaan. Als je voelt dat het moeilijk is, dan kan je gerust even tegen de leuning hangen en dan terug rechtop komen. Maar als je voelt dat je al sterker bent, dan probeer je niet volledig de spanning te lossen achteraan en meteen terug naar voren te gaan. Heel goed. Nog 4. Nog 3.
zo zitten. Je mag tegen je leuning blijven zitten. En dan gaan we één been in de lucht heffen. Ja. En dan gaan we naar drie tellen. 1, 2, 3. Gaan we wisselen van been. 1, 2, 3. En wisselen. 1, 2, 3. En wisselen. En als je kan, dan probeer je die wissel gelijktijdig te doen. Als het moeilijk is, dan mag je ook je been neerzetten en dan het andere been heffen. Als het makkelijk is, dan probeer je ze gelijktijdig te wisselen van plaats. En wissel. En wissel. Als het moeilijk is, dan kan je ook iets meer achteruit schuiven met je zitvlak. En wissel. Wissel. 2, 3. En wissel. Dan nog 2 keer wisselen. En dit zijn de laatste wissel en de laatste 3 seconden. En rust. Heel goed. Adem even goed in en uit. En dan gaan we onze benen naar voren leggen. Gestrekt naar voren. Opnieuw op de rand van de stoel komen zitten. De handen die zijn bovenaan. En daarmee mag je een bijl maken, want we gaan hout hakken. Ja? We hakken zo hout. En je hakt de ene keer links naast je been. De andere keer hak je rechts naast je been. En je bovenlichaam, dat komt altijd ook los van je stoel. Hup. Heel goed. Je mag elke oefening trouwens trager doen dan dat ik ze doe. Heel goed. Heel goed. Kom aan. Nog 4. Nog 3. 2. En dit is de laatste. Heel goed. Adem even rustig in en uit. En dan gaan we onze ellebogen naast ons hoofd brengen. En dan gaan we afwisselend de ene knie naar onze elleboog brengen. En dan de andere knie. Ja? Dus je moet je knie gaan heffen. En dan je elleboog een beetje naar voren brengen. Dus je moet een beetje draaien in je bovenlichaam. Om eraan te geraken. Als je de elleboog niet kan tikken met je knie, geen probleem. Ga je er naartoe en dan zet je hem rustig terug neer. Heel goed. Nog 6. Nog 5. Nog 4. Ook 3. Nog 2. En 1. Fantastisch bezig. Ik hoop dat je het al voelt in die buikspieren. Je mag recht staan, rustig aan en je mag je handen op de stoel plaatsen. Handen op de stoel plaatsen, stevig staan en dan mag je met je voeten een beetje achteruit wandelen. Ja, zover als dat je je comfortabel voelt. En als je daar staat, wie verder kan mag verder gaan, dan probeer je je zitvlak een beetje te laten zakken. Ja, zodanig dat je lichaam helemaal gestrekt is in een plank. En dit gaan we zo nog 5 seconden houden. 4, 3, 2, 1 en rust. En dan mag je je zitvlak een beetje laten omhoog komen. Even dichter wandelen. Ja. Even rechtop komen. Even de handen in de rug plaatsen. En even goed je rug uitstrekken. 5, 4, 3, 2. En dan gaan we dan nog 1 keer herhalen die plank. Handen op de stoel plaatsen, rustig aan. Voeten die stappen achteruit, zo ver als dat je kan. Het hoeft niet even ver te zijn dan ik. En dan ga je jezelf terug recht maken, zitvlak laten zakken. En dan gaan we dat zo nog 5, 4, 3, 2, 1 en rust. Laat je zitvlak eerst tot omhoog komen. Wandel rustig naar voren. Heel goed. En dan gaan we nog 1 oefening erbij doen. Die we aan beide kanten gaan doen. En dat is de elleboog. Die komt van hoog. Die gaat naar beneden. En de knie die komt zijwaarts naar de elleboog. Heel goed. En je bovenlichaam mag een beetje meeneigen naar die knie. Nog 6. Nog 5. Nog 4. Nog 3. Nog 2. Nog 1. En dan mag je even
eventjes hier volledig uitstrekken. Daar nog 5, 4, 3, 2, 1. Rustig terug. En dan als laatste oefening exact hetzelfde nog eens aan de andere kant. Hand is hoog, elleboog is hoog. Kom naar beneden, naar de knie. Heel goed. En zo doen we er nog 10 bij. Nog 9. Nog 8. 7. 6. Bovenaan mag je je volledig lang maken. Nog 5. 4. 3. 2. 1. En dan hier ook nog even uittrekken. Lang maken. Schuin boven je hoofd. 5, 4, 3, 2, 1. En rustig laten zakken. En het zit erop. Fantastisch gewerkt weer. Buikspieren, heel belangrijk om die te trainen. Maar niet alleen je buikspieren, al je spieren zijn belangrijk om regelmatig te trainen. Als je nog een andere training wilt doen, of een stretching, of een oefeningenreeks voor je evenwicht te trainen, klik dan even hieronder op de beschrijving en dan kan je daar alle video's nog eventjes terugvinden. Geef ook een like, abonneer als je nog niet geabonneerd zou zijn en dan zie ik je heel graag gewoon morgen terug voor een nieuwe training.